De terrassen kunnen vandaag nog coronaproof open. Dat vinden Venraysche horecaondernemers. Samen met verschillende andere horecaafdelingen in Nederland bouwden zij dinsdagochtend demonstratief de terrassen op. Het idee was wel om open te gaan, maar we hebben ook van de gemeente, van de burgemeester, een hele mooie brief gekregen dat er ook echt begrip was voor de situatie. En wij snappen natuurlijk zelf ook wel dat wij hier in Venray het probleem niet gaan oplossen. Het probleem is groter. Er is vandaag landelijk aandacht voor en daarom doen wij gewoon graag mee. En we weten gewoon dat het veilig kan. Ik denk dat het bij ons op het terras is het veiliger als dat je tegenwoordig in de supermarkt of in de parken rondloopt, wat we laatst zagen, of bij de schaatsbanen. En we willen gewoon laten zien, vooral aan Grapperhaus, want dat is eigenlijk degene die veel tegenhoudt, dat wij niet het probleem zijn, maar dat het gewoon beter moet. Ja, hoe nu verder? Ja, dat is een goeie. Het is gewoon weer maar afwachten en hopen dat er na vandaag misschien ergens een opening komt. Ook al krijgen we maar een klein kiertje. Dat ze zeggen van je gaat 's middags een paar uur open. Iets van perspectief, dat is gewoon waar we naar snakken. Dat we gewoon weer vooruit kunnen kijken. En hopelijk natuurlijk, hebben we laatst wat meer aandacht over gekregen. Dat wij toch die steun gaan krijgen die we gewoon echt nodig hebben. Want het is nu gewoon een kwestie van facturen opstapelen. En dat houdt gewoon een keer op. De horeca blijft voorlopig nog noodgedwongen gesloten. Maar onder meer kledingzaken mogen vanaf 3 maart weer mondjesmaat klanten ontvangen. We hebben morgen de winkel weer open, tenminste op afspraak. Dat betekent dat mensen van tevoren kunnen bellen, mailen, appen naar de winkels om te kijken of we een afspraakje kunnen maken. En dat mensen dan weer op de gemak de winkel in kunnen shoppen. Iedereen denkt dat het maar maximaal 10 minuten is, maar dat mag langer hoor. Ja, en daar heb je lang naar uitgekeken, denk ik, toch niet? Ja, we zijn bijna nu 3 maanden verder. En we kunnen niet wachten tot we open gaan. En het is inderdaad ook echt nodig. Ja, het is echt 11:55. We hadden eerst afgesproken dat we het ook om 11:55 zouden doen. Elke keer maar weer iets roepen, maar er komt niks. We hebben al meerdere dingen laten zien, zeg maar. Maar er moet er gewoon eens een keer echt actie genomen worden. Het is inderdaad wel zo dat we natuurlijk heel veel omzet missen. En dat het inderdaad heel veel geld heeft gekost, dat is geen wonder natuurlijk. En laten we hopen dat dat de klanten zo loyaal zijn om toch maar weer naar het centrum toe te komen en een afspraak te maken en gezellig weer komen shoppen, wat we eigenlijk in het verleden ook gedaan hebben. Wij hebben eigenlijk al van het begin af aan geen TVL gekregen, dus de tegemoetkomende vaste lasten. En die vaste lasten voor zo'n pand als Hulsman, die zijn natuurlijk enorm. En in eerste instantie was dat omdat wij in 2020 gestart zijn natuurlijk, konden die cijfers niet overleggen van het jaar daarvoor. Nou hadden we ons heel erg gehoopt op dit kwartaal. Kwartaal 1 hadden we wel de cijfers van kwartaal 2020. Dat hebben we natuurlijk net voor corona nog kunnen draaien. Maar dat is nu ook weer teruggedraaid naar 2019. Dat is ook echt de frustratie. We kunnen hier alles aantonen. Ook bij de gemeente is aan te tonen dat wij gewoon hier gestart zijn in januari 2020. Maar toch val je nou buiten de boot. En dat is gewoon frustrerend. Ik bedoel, we kunnen gewoon niks. En dan niet open mogen gaan en dan alles vol zien lopen. Ja, dat doet gewoon pijn. Als je bij ons kijkt, in ons geval, onze winkel is 250 vierkante meter. Als daar 2 mensen rondlopen, hebben ze per persoon zeg maar 125 vierkante meter ruimte. Nou, dat heb je in een gemiddelde drogisterij, laat ik het zo maar even noemen. Of supermarkt heb je dat niet. Nee. Dus bij ons kan het zeer veilig gaan. Ja, de terrassen mogen voorlopig nog niet open, maar ja, jullie zeggen dat kan vandaag en dat kan veilig. Ja, het kan hier zeker veilig. Wij zijn niet het probleem. Wij als horeca zijn denk ik de oplossing voor wat er nu overal gebeurt. Het kan hier hartstikke veilig, natuurlijk. Voorlopig blijven de horecazaken alleen geopend voor takeaway en coffee to go.